Hallo, ik ben Diederik Habermeel, archeoloog. En ik zal u in de komende minuten graag iets vertellen over het onderzoek naar de villa van Voerendaal. En het liefst had ik dat natuurlijk gedaan in een zaal vol publiek. Maar helaas, het is even niet anders. Dus doen we het via een live online verbinding. Mocht u tijdens mijn lezing nou vragen hebben, dan kunt u die online stellen en dan zullen die worden beantwoord door een specialist. Laten we beginnen. Samen met een team van archeologen en specialisten ben ik vanaf maart vorig jaar bezig met een hele bijzondere archeologische plek. In Limburg en om precies te zijn aan de Steinweg in Voerendaal. En als u nu aan de Steinweg in Voerendaal komt, dan ziet u eigenlijk alleen maar een kaal land, misschien wat graan erop. Maar niets doet vermoeden dat er vroeger ooit iets gestaan heeft. Echter, als u er 2000 jaar geleden was geweest, dan had u een heel ander beeld gehad. Dan had u namelijk tegenover een enorme Romeinse villa gestaan met witte muren, rode pannen daken en een zuilengalerij van wel 200 meter lang. Dus onder dat kale land, daar gaat een hele geschiedenis schuil. En dat is wat wij willen onderzoeken en waar we nu al 1,5 jaar mee bezig zijn. En ik neem u in de komende minuten graag mee in dat onderzoek. Ik zal u vertellen wat we hebben gedaan, waar we nu staan en wat we nog gaan doen. Archeologen graven natuurlijk graag op, dat is logisch. Maar dat wil niet zeggen dat we voor dit onderzoek ook daadwerkelijk hebben opgegraven. Sterker nog, in de afgelopen 1,5 jaar is er geen schep de grond in gegaan langs de Steinweg. En dat komt omdat die opgravingen in het verleden al zijn gedaan. En niet zomaar 1 opgraving, maar liefst 4 keer werd er aan die Steinweg opgegraven. En voor het eerst al in 1891 door Jozef Habets, de Rijksarchivaris in Limburg. En hij ontdekte voor het eerst die villa-resten, groef de funderingen op, een grote kelder. En in een latere fase werd ook het Rijksmuseum van Oudheden in Leiden werd erbij betrokken. En in 1929 en in de jaren 40 van de 20e eeuw deden zij ook grootschalige opgravingen, waarbij de villa werd blootgelegd. En op het laatst, in de jaren 80, was de Rijksdienst van Oudheidkundig Bodemonderzoek betrokken. En zij deden gedurende 3 jaren grootschalig archeologisch onderzoek met moderne middelen. En de graafmachine was toen beschikbaar om op te graven. Dus er werden echt grote vlakken werden er opengelegd. En op die manier werd de villa en alles wat er omheen werd goed in beeld gebracht. En daarbij is ook bijzonder dat het niet alleen ging om de stenen gebouwen, maar in die tijd werden ook de houten gebouwen herkend. En dat maakt deze villa ook zo bijzonder. Daar zal ik zo nog even op terugkomen. Opgraven is natuurlijk 1, dat is dus in het vroeger al gebeurd. Maar het is minstens zo belangrijk om al die opgegraven gegevens te analyseren en uiteindelijk op papier te zetten. Want alleen dan kunnen we het verhaal van Voerendaal, het verhaal van wat er in de bodem lag, vertellen aan zowel de archeologische wetenschap als natuurlijk aan het bredere publiek, aan u. En dat verhaal vertellen, die analyse van die gegevens, dat is wat we in dit onderzoek, in dit nieuwe onderzoek proberen te doen. Dus niet meer opgraven, maar juist de analyse van die gegevens. Om u een idee te geven van de omvang van zo'n onderzoek, even wat basale cijfers. Het opgegraven terrein dat meet ongeveer 400 bij 300 meter, waarbij de archeologen putten hebben gegraven van ongeveer 40 bij 15 meter. Er zijn ongeveer 5000 archeologische sporen gevonden. En dan moet u denken aan muren, aan kuilen, aan greppels en ook paalkuilen. En een paalkuil is eigenlijk een verkleuring in de grond op een plek waar ooit een paal heeft gestaan. Dus bijvoorbeeld van een houten boerderij. Daarnaast zijn er ongeveer 45.000 vondsten gedaan in Voerendaal. Dus het aardewerk, dakpannen, metalen objecten, natuursteen, dierenbotten. En die moeten allemaal worden onderzocht. Dus dat is een behoorlijk project wat simpelweg tijd kost. En ik zal u in de komende minuten ook even meenemen van wat zijn dan de stappen van dat onderzoek en waarom duurt dat nou zo lang dan? Aan de slag met een oude opgraving van hoe gaat dat? Wat voor stappen moet je dan nemen? Nou, in eerste instantie, die vondsten die allemaal zijn gedaan al jaren geleden, die liggen in depots opgeslagen. In Heerlen, maar ook in Leiden. We zijn op zoek geweest in Maastricht en in musea, zoals het Limburgs Museum in Venlo. In eerste instantie moet je die vondsten in beeld krijgen. Waar zijn ze? Zijn ze compleet? Kunnen we ze lenen om ze te onderzoeken? Nou ja, vervolgens
is het belangrijk om alle tekeningen en foto's te verzamelen en om uiteindelijk een digitaal groot overzicht te maken van alle sporen, alle archeologische sporen die in de bodem zijn aangetroffen. En die worden digitaal aan elkaar geplakt in de computer en zo ontstaat er eigenlijk een groot overzicht met alle archeologische sporen van Voerendaal. En daarmee is de basis voor het onderzoek gelegd. Nou, vervolgens begint eigenlijk de grote archeologische puzzel als het ware. Al die sporen die vormen een enorme wirwar en daaruit moeten we proberen om structuren te herkennen. En dat kunnen zijn houten boerderijen bijvoorbeeld, de palen die ooit tot die houten boerderijen hebben gehoord, maar ook een greppelsysteem bijvoorbeeld, of de kuilen waar mensen in afval in hebben verzameld. In Voerendaal hebben we ondertussen zo'n 60 houten gebouwen kunnen reconstrueren. En ook een 20-tal stenen gebouwen die bij de villa hebben gehoord. En zo krijgen we zicht op niet alleen die stenen villa, maar ook op de periode ervoor en erna. Een volgende stap is dat de archeologische specialisten aan het werk gaan. En dat zijn mensen die heel veel weten over één categorie vondstmateriaal, zoals aardewerk, dierenbotten, metalen objecten. En zij proberen uit te vinden hoe oud die objecten zijn, waar ze vandaan komen en waarvoor ze dienden. En zo dragen al die specialisten, het zijn er wel 15 bij betrokken, dragen allemaal een steentje bij aan het complete verhaal van Voerendaal. En het afgelopen half jaar zijn er duizenden vondsten bekeken. En op het moment zetten die specialisten hun resultaten allemaal op papier. Maar tegelijkertijd zijn de vondsten ook getekend en gefotografeerd. En bij tekenen dan kunnen de vondsten heel precies worden afgebeeld, hun afmeting en hun vormen. Het kan belangrijk zijn voor de datering van die vondsten. En op foto's krijg je meer een algemene indruk van hoe ziet een vondst eruit, de kleur, de textuur, de vorm. Nou goed, waar staan we nu? We zijn 1,5 jaar verder en we hebben al heel veel kunnen doen. De specialisten zijn bijna klaar, zoals ik zei. En zijn nu bezig om de resultaten op papier te zetten. Een volgende stap is de synthese. Dat is eigenlijk een duur woord voor het bij elkaar brengen van al die bouwstenen waar ik het net over had. Alle specialisten kunnen in overleg en discussie tot een compleet verhaal komen, samen met de archeologen. Uiteindelijk worden al die resultaten dan in een groot boek beschreven. En dat boek is wel echt archeologisch, wetenschappelijk. Maar uiteindelijk is het natuurlijk ook van groot belang om het verhaal te vertellen aan het bredere publiek, aan u. En dat kan middels updates, zoals deze, maar misschien uiteindelijk ook wel middels een tentoonstelling. Dan nog even concreet over enkele resultaten. We zijn nu halverwege. En de eerste resultaten die komen binnen en dat worden er steeds meer. Dus de komende 1,5 jaar zult u nog wel vaker van ons horen. Uiteindelijk wil ik allereerst hier even focussen op de bewoningsgeschiedenis van Voerendaal. Want we krijgen steeds meer grip op de periode dat mensen hebben gewoond en gewerkt in Voerendaal. En dat gaat verder dan alleen die villa. En we kunnen uiteindelijk bijna 1000 jaar bewoning in Voerendaal reconstrueren. Vanuit de ijzertijd, nou zeg 600 voor Christus, tot in de vroege middeleeuwen, ongeveer 600 na Christus. In de ijzertijd woonden er in verschillende periodes mensen langs de Steinweg. In de vroege ijzertijd, zo 600 voor Christus, in de middenijzertijd, 400 voor Christus en zeker ook in de late ijzertijd, zo 150 tot 50 voor Christus. Toen lag er een omgreppeld terrein langs de Steinweg met een diepe gracht, 2,5 meter breed en een aardewal aan de binnenkant. Het was eigenlijk een verdedigbaar terrein waarop verschillende huizen waren gebouwd, waarschijnlijk over een periode van ongeveer 100 jaar. Nou, zulke terreinen zijn heel bijzonder in Nederland en het is eigenlijk voor het eerst dat er eentje op deze manier goed is opgegraven en goed is gepubliceerd. Dus dat is een belangrijk resultaat alvast. Vervolgens is er waarschijnlijk een eeuw lang geen bewoning in Voerendaal, voordat uiteindelijk mensen weer terugkomen langs de Steinweg en daar hun houten huizen bouwen. En rond 50 na Christus ongeveer wordt er eigenlijk een eerste stenen gebouw neergezet. Een stenen huis, nog niet zo heel groot, wat na een generatie wordt vervangen door een veel groter monumentaal complex. Zoals ik al eerder zei, met die zuilengalerij van wel 200 meter breed, een enorm graanpakhuis, een badgebouw en verschillende gebouwen met agrarische functies. Het is echt een monumentale Romeinse villa zoals we er maar weinig van kennen in Nederland.
En als tweede wil ik u nog enkele mooie vondsten natuurlijk niet onthouden. En allereerst een Romeinse schrijfstift, een stylus. Een prachtig gedecoreerd exemplaar, echt een luxe pen. Waar mensen schreven toen niet met inkt, maar ze krasten die letters in was. En dat deden ze met zo'n stylus. En het tweede object is een zegeldoosje. En dat werd gebruikt eigenlijk om brieven te verzegelen. En het interessante van die vondsten is natuurlijk dat het ook iets vertelt over de bewoners van Voerendaal. En dat die konden lezen en schrijven. Een tweede object wat ik u wil laten zien is een grote vork eigenlijk. Een grote vleeshaak van zo'n 40 centimeter lang. En het is niet de gewone vork die u normaal aan tafel gebruikt. Maar het is echt bedoeld om grote stukken vlees mee te hanteren. En waarschijnlijk stamt dit object uit de late ijzertijd en kan het in verband worden gebracht met dat omgreppelde terrein wat ik u eerder liet zien, met die grote gracht eromheen. Het zou goed kunnen dat de bewoner feestjes gaf, waarbij ook veel vlees werd gegeten, waarschijnlijk ook wat werd gedronken, en waar dit soort haken dan werd gebruikt om dat vlees te roosteren. Een andere bijzondere vondst zijn de graven die in Voerendaal zijn gevonden. En dit zijn graven die zijn aangelegd nadat de villa eigenlijk al in onbruik was geraakt. Die graven die zijn aangelegd in de oude gebouwen van de villa. En anders dan in de Romeinse tijd, toen de mensen werden gecremeerd, werden de mensen in die periode juist weer begraven. En ze kregen ook mooie vondsten mee, zoals een dolk, een speerpunt of sieraden zoals een kralenketting. Andere vondsten die nog de moeite waard zijn en die de komende tijd ook worden bestudeerd zijn bijvoorbeeld Romeinse munten, fibulae, oftewel mantelspelden. We kennen een mooie Romeinse sikkel die verband houdt met de agrarische activiteiten op de villa. En bijvoorbeeld een mooie Romeinse wrijfschaal. Die kunnen zijn gebruikt voor het fijnmalen van kruiden bijvoorbeeld. We zijn nu halverwege het onderzoek naar de Romeinse villa van Voerendaal. En ik vind dat we al fantastische resultaten hebben geboekt. En juist in de komende tijd komen er nog veel meer resultaten bij. Juist in deze tijd worden al die bouwstenen samengevoegd tot het complete verhaal van Voerendaal. En we zullen dan ook nog regelmatig bij u terugkomen met nieuwtjes en updates. En als u zich ondertussen verder wil inlezen in het onderwerp, kunt u terecht op limburgsmuseum.nl. En voor nu bedank ik u voor uw aandacht en graag tot ziens.